De economie is in het derde kwartaal met maar 0,1% gegroeid, net als het kwartaal daarvoor. Ook de werkgelegenheid nam verder toe. Vooral bij uitzendbureaus werden meer mensen aangenomen. Een gruwelijke vondst in het Duitse Wallenfels. Daar zijn in een huis 8 babylijkjes gevonden. Uit onderzoek moet blijken hoe lang de baby's al dood waren en hoe ze om het leven zijn gekomen. Koerdische strijders hebben IS verjaagd uit de Syrische stad Sinjar. Er is 2 dagen fel om gevochten. De Koerden kregen hulp van Amerikaanse bommenwerpers en hebben de stad nu in handen. De Britse IS-beul Mohammed Enwazi, beter bekend als Jihadi John, is gedood bij een Amerikaanse luchtaanval in Syrië. Enwazi dook op in verschillende onthoofdingsvideo's van IS. En wie morgen in Meppel aan de kade staat om de Sint te verwelkomen, mag wel een regenjas of paraplu uit de kast halen. 's Ochtends kunnen er buien vallen, maar daarna klaart het op.